Een koe op reis. Er stond een koetje in de wei. Ze was het grazen beu en zei: ik heb het hier niet naar mijn zin. Ik trek de wei de wereld in. Ze liep tot bij de straat, maar ach, toen ze al die auto's zag, dacht ze verschrikt: wel sapperloot, die rijden vast de koetjes dood. Ons koetje is teruggegaan. Haar wandeling was al gedaan. Boe, zei ze nu, ik blijf in de wei. Een wereldreis is niks voor mij. Soms zie ik in de wolken een koe, een paard, een schaap. Ik lig in het gras en ik keek en ik lach met een aap. En de wolken, ze drijven voorbij. De koe wordt een kalf en het schaap is opeens ook maar galf. Kabouter Pom leert nooit zijn les, hij kan maar amper spellen. En 2 plus 2, zegt hij, is 6. Dus kan hij ook niet tellen. Hij leest nooit op en blijft heel dom. Hij zegt: de paarden blaffen, de meester laat 2 zebra's zien. En Pom zegt 3 giraffen. Maar straks als het vakantie wordt, dan zal zijn vader brommen: wij gaan dan spelen in het bos en Pom maakt lekker sommen.